Dirk de Leur is een die het oren graag helpt. En zo staat hij bekend. De Sadwaande kreeg hij, toen de oorlog in Oekraïne krekkelijk begon, het verzoek om een Oekraïense vluchteling op te houden. En vanzelfs die hij dat en hij rekke grepen terug het lot van de Oekraïners. En lang verhaal kwart, we zijn nou oorlief verder en Dirk heeft zo'n 60 Oekraïners ophellen en in Wijnromte onderbracht. Jij hebt nog wel wat in de hand, zeker? Ja, het is goed dat je niet van tevoren weet wat er allemaal achterweg komt. Maar het is ook mooi om te doen. En vooral omdat je weet voor wie. En die hebben een hoop achter te kiezen. En dan is het ook mooi om daar een plezierige plek voor te creëren. Ja. En wat is het dan in jou dat jou zo graag orenmeesken helpen? Ja, ik ben gewoon een mensenmens. Dus ik ben al ruim 20 jaar dat ik probeer mensen wat verder op weg te helpen. Ik ben teamleider bij Sociaal Werkplaats geweest. En is het mooi om mensen te zien groeien. Ja? En daar hoort het altijd bij om mensen een beetje te faciliteren om stappen te kunnen maken. En daar is dit er ook een van. Ja, Maar u heeft ook al eentje af, dat klopt. een unit. Mogen we daar even kijken? Ja, natuurlijk. Dit is Tanja. Zij woont hier met haar 2 kinderen. Nou, dit wordt het een beetje. How is it for you to live here? Very nice. Little bit hard, but okay. We live in Ukraine. We have a very terrible situation in Ukraine, but it's okay. Ja. Very nice. We like it. Dirk maakt het net alleen de huizen voor de vluchtelingen. Hij en zijn vrouw vangen ze ook in hun eigen woning op. We lopen even naar ze toe. Dan kunnen jullie even kennis maken. Hoe is het voor jou dan om Oekraïners ook in huis te hebben? In eerste instantie is het wennen natuurlijk. Ja. Maar ja, het is ook mooi om mee te maken hoe je hun onderdak kunt geven. When we came here, after few weeks, I saw that our apartment where we lived was burned, with all our stuff, with all our past. So you only have from yourself what you took? Yeah, my treasure, only one, my important thing in my life, and she is with me. So, and where is she? There is my home for now. Ja. And it's good that it's good to have around us people like Alma and Dirk and many nice people like in this kleine dorpje. Hoe kan het dat je al Nederlands spreekt? Omdat ik bij school zit. Ik vind het gewoon fantastisch. Ja? Ja. De stap van Kiev naar Hislem is vanzelf gigantisch. Maar wonen op het Friese platteland had ik zijn voordeel. Jullie kwamen uit het heel ver land. Dat was best een beetje moeilijk en dan is spelletjes doen is heel erg leuk. Want dankzij korte lijntjes en vrijwilligers als meester Piet konden er bij 4 dagen na onkomst in Nederland anders kwallen. Toen hebben we eigenlijk wat georganiseerd als vrijwilliger, met een paar andere vrijwilligers erbij, dat wij lesje aan konden aan deze band. En ze draaien nou gewoon maar in een normale klasse? Ja, de band die doet heel goed mee. Die ben ik op voetbal en die ken mij horen bij een bradje. En ja, die wil ik heel bot opnamen. Jullie feesten ik, dus ja, ik heel fijn. Het is eigenlijk doordat we met een hele groep hier uit de Minskip de schouders eronder hebben gezet. In eerste instantie heb ik het wel opgepikt, maar ja, het ging als een olievlek zo snel. Het was triest dat er zoiets aan de grondslag ligt, maar het was mooi dat het zomaar ontstond. Het zijn allemaal kleine dingen die iedereen met elkaar doet, waardoor je wat groots kunt doen.